Klaar voor, ja. En je paard, die ziet er in ieder geval mooi versierd uit. Ja, we hebben ons best weer gedaan. Ja. Waarom gebeurt dat eigenlijk, dat versieren? Ja, dat is traditie. Dus elk jaar doen we dat eigenlijk. We proberen elk jaar weer wat moois ervan te maken. Het zou eigenlijk volgende week zijn, maar dan is Amnesty Alive. Dus ja, dan zitten we met vrijwilligers en iedereen wil daar naartoe. Dus we hebben het een week eerder gedaan. Het was wel spannend met het weer. Maar ja, zoals je ziet, het is heel mooi weer. Het is eigenlijk een nieuwjaarsduik, oorspronkelijk speciaal voor dit soort paarden. En deze traditie of folklore komt alleen nog voor in de Westhoek van Schouwen-Duiveland. En zoals elk jaar gaat het strasseizoen hier in Renesse van start. Waar komt het vandaan? Er bestaan verschillende mythen over, maar welke is volgens jou nou de waarheid? Nou, ik denk dat de waarheid is dat het gewoon een boerenfeest is. En als die paarden de hele winter op stal hebben gestaan en die sokken die zitten vol met viezigheid, dat je de benen gaat wassen. En ja, het is natuurlijk ook gelijk een mooie aanleiding voor een feestje en een drankje erbij. Dus ik denk dat dat het is. Wat heb jij daar? Schrobbelaar. Moet een beetje warm blijven onderweg, hè? Beetje zupen op het perd? Ja, een beetje om warm te blijven is het eigenlijk vooral. Ja. Het vriest niet vandaag. Nee, maar dan nog, want dan zitten we lekker een beetje goed voor de spierpijn. Het is van vroeger natuurlijk. Het had ik tenminste voor de televisie gehoord. Het is van vroeger, de stroa. Alle mensen kunnen het niet zeggen, hè, de stroa. Ik dacht stro. Stro. Nee, is niet goed? Ik zeg altijd een stroa. Ja, dat is zeker vlakkees. Voor ons is het een teken dat het seizoen gaat draaien. Dat de winter uitkomt. Die paarden zo die berg opkomen naar de film. Dat vind ik zo leuk. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Heeft u nooit overwogen om zelf eens een keer mee te rijden? Nee, bij wie? Ik ben 85. Ik ga niet meer op een paard zitten. Ja, vroeger had ik het wel graag gedaan, maar ja, dat doe ik van gekomen. Maar ik ben gek op paarden, hè? Spektakel. En puur zeels. Vooral die Belgische met die grote voeten. Hoe vindt u het? Nou, in eerste instantie is het voor ons de eerste keer. En een uur of 2 geleden wisten we niet eens dat het bestond. Dus we zijn een nachtje blijven slapen in een hotel. En ze vertelden ons dat het hier vandaag was. Het is prachtig. Het weer zit ook verschrikkelijk goed mee natuurlijk. Dus dat is echt een grote meevaller. Blij verrast dus. Blij verrast. En we komen zeker nog een keer meer. Ongelooflijk. Zoiets maak je eigenlijk nooit mee. Dus het is echt een hele mooie kans zo. Ja. Super, het weer is lekker, de zee is lekker, het Zeelands is lekker. Met een Belgisch trekpaard. Mooier kan niet. Het is mijn allereerste Strao. Ik kom uit Utrecht. En is het nou nog beter dan dat je verwacht had? Ja, niks is lekkerder dan met een paard over het strand rijden. En met dit weer, ja, dat is fantastisch. Dat is vrijheid.